Een camper kopen in Duitsland. Waarom zou je een camper gaan kopen in Duitsland als je in Nederland ook gewoon campers kan krijgen? Er zijn twee hele goede redenen om dat wel te doen. Om erover na te denken in ieder geval. Eén is de prijs. In Duitsland kan je toch veel goedkoper aan een camper komen dan in Nederland. En twee, in Nederland is natuurlijk het aanbod niet zo groot als in Duitsland. In Duitsland kan je oneindig veel tweedehands campers vinden. En daar zit vast wel een inrichting tussen die jou bevalt. Maar er zijn wel een aantal dingen waar je rekening mee moet houden als je in Duitsland een camper gaat kopen. Als je een camper ziet en die heeft bij wijze van spreken 10.000 kilometer gelopen en dat ding is 10 jaar oud, dan kan je de vraag afstellen, klopt dit wel? Dat zou gemiddeld 1000 kilometer per jaar geweest zijn. Is dat realistisch dat je maar 1000 kilometer met een camper rijdt per jaar? Dat is wel iets om in de gaten te houden. Een ander ding is natuurlijk, als een camper gebruikt is voor verhuur en dat wordt niet vermeld. Die dingen zijn toch een stuk intensiever gebruikt. Wat voor reparaties ga je in de toekomst van krijgen? Maar dat is een ding wat je ook in Nederland kan gebeuren. Een ander ding om rekening mee te houden is dat campers soms nog btw verplicht zijn. Dat houdt in dat de camper bij wijze van spreken als een bedrijfsvoertuig aangekocht is en zo dusdanig ook geregistreerd staat. En als je hem dus gaat verkopen aan particulier, zal er nog btw over betaald moeten worden. Nou, een ander dingetje ook is, normaal gesproken gaat de wegenbelasting over het gewicht. En in dit geval bij een nieuwe camper is dat het gewicht vanaf fabriek. Maar op het moment dat je een camper gaat invoeren, dan gaat de RWD hem keuren, gaat hem opnieuw wegen. En dat gewicht is dan het gewicht van de camper. Dus dat betekent dat de wegenbelasting in één keer iets hoger kan uitvallen dan de wagen origineel geregistreerd was. Dat komt doordat natuurlijk in de tijd opties bijgebouwd kunnen zijn, andere dingen ingebouwd kunnen zijn, die dus meer gewicht hebben meegebracht. Dat betekent dan ook dat het laadvermogen, want een camper heeft een maximaal laadvermogen, dat houdt in het gewicht van de camper en de spullen die je nog meeneemt op vakantie, dat is het gezamenlijk laadvermogen, dat natuurlijk wel iets afgenomen is, want je mag minder meenemen. Een ander ding waar je rekening mee moet houden is het soort rijbewijs. Want een camper tot 3500 kilo mag je met een B-rijbewijs rijden. Maar boven de 3500 kilo heb je alweer een C1-rijbewijs nodig. En als het een vrachtwagen is, dat betekent dat je C-rijbewijs nodig heeft. Een ander ding waar je ook heel goed over moet nadenken is, stel ik heb een camper gekocht, ik rijd ermee naar Nederland en dat ding dat gaat kapot. Ja, dan moet ik toch weer terug van de garantie naar de leverancier of naar de verkoper. Dat betekent dus dat je de hele reis weer terug moet gaan maken. Dat zijn dingetjes wat je wel in je achterhoofd moet houden als je dus een camper gaat kopen in Duitsland. En natuurlijk jongens, jullie kunnen ons kanaal weer helpen groeien door te abonneren en natuurlijk op het belletje te drukken. En een duimpje vinden we ook altijd hartstikke leuk. En laat ons beneden in het vakje commentaar nou eens even weten wat jullie van deze tips vonden. En misschien zijn we ook nog wat tips vergeten. Alsjeblieft, schrijf ze erbij. Dat helpt anderen ook weer om een juiste aankoop te doen. En we gaan weer verder. Nou, hoe pak je nou aan een camper kopen in Duitsland? Wat je in ieder geval moet doen, is jezelf de tijd gunnen om de juiste te vinden. Dat zou je kunnen doen door eerst op autoscout.de of mobiel.de gaan zoeken naar campers. Daar vind je een enorme keuze aan tweedehands campers. En van alle jaarbouwen, alle merken. Want Duitsland heeft heel veel fabrikanten die campers bouwen. En Duitsland is soort wel het Walhalla van de campers. Je zou dit kunnen doen door bijvoorbeeld door de week een aantal campers uit te gaan kiezen die je zou willen zien. En als je nou een aantal van die handelaren gevonden hebt, waar je eventueel wil gaan kijken, dan heb ik één ontzettende grote aanbeveling.
Als je niet bedonderd wil worden door een handelaar, kijk eerst op internet. Kijk gewoon bij de reviews die daarnaast staan. Want vaak geven de reviews een aardig beeld wat voor type handelaar dat is. Je zal al gauw ontdekken dat een goede handelaar goede reviews heeft. En je zal ook snel ontdekken, want ook in Duitsland heb je rommelaars en bedriegers die dan vervolgens reviews krijgen zoals niet betrouwbaar, er staat alleen maar schot. Ik heb een camper gekocht, ik heb een probleem, nou beantwoorden ze niet, ik moest naar de rechter. De camper die ik gekocht heb, die heeft waterschade en gaat zomaar door. Eén groot bak met ellende. Dus daarmee kan je al zelf behoeden voor een miskoop. Kijk eerst bij de reviews. Dat zijn de eerlijke reviews. Dus niet de reviews die op de pagina van de verkoper staan. Nou, wat belangrijk natuurlijk blijft in Nederland is de BPM. Als je een tweedehands camper koopt, naargelang natuurlijk hoe oud die is, zal je merken dat de BPM die je erover hebt moet betalen afneemt naarmate de camper ouder wordt. En ergens richting de 20 jaar wordt die hier zelfs 0. Maar dat betekent ook dat je voor een nieuwe camper dus de volle BPM betaalt. Wat ook belangrijk is, als je eentje gevonden hebt, dat je, hoe het went of keert, dat je bij wijze van spreken van, nou, ik vind het een mooie camper, ik wil deze kopen, maar ik koop hem onder voorbehoud van een verkoopkeuring. Daarmee voorkom je ook alweer dat je een probleemcamper koopt. Het is nooit 100% natuurlijk waterdicht, maar dan weet je in ieder geval voor een heel groot gedeelte wat voor type camper je dan hebt gekocht. Het invoeren, dat is wel een dingetje wat lastig is. Er komt heel veel documentatie bij kijken. Er komt een gedoe met tijdelijke kentekens bij kijken. Want je moet toch dat ding vanuit Duitsland naar Nederland transporteren. De Duitse overheid erkent eendaagse kentekenplaten van Nederland niet. Dus dan mag je niet in Duitsland mee rijden. Dus het beste is het invoergedeelte om jezelf een hoop ellende te besparen. En ook de goede belastingen erover te betalen, is neem een bedrijf in de hand die dat voor je kan regelen. Dan praat je over een paar €100 wat je kwijt bent, maar dan weet je wel zeker dat je het zonder problemen binnenkrijgt. Verzeker ook je camper op de dag dat je hem dus gaat gebruiken, dus gaat ophalen. Zorg dat je verzekerd bent. Want als je niet verzekerd bent en er gebeurt wat, dan heb je natuurlijk een enorm groot probleem. Regel voor de ophaaldag een afspraak bij de RDW Keuringsstation, zodat je dat alles snel achter elkaar doet. En rij van de Keuringsstation dan naar huis met een gekeurde camper. Je betaalt de BPM en je wacht vervolgens op het kentekenbewijs van je camper. En als je dat hebt, kan je dan nieuwe kentekenplaten bestellen. Vraag het wegenbelasting campertarief aan bij de Belastingdienst. Want je kan namelijk een kwarttarief geregeld krijgen. Dus dat betekent speciaal tarief voor campers. En natuurlijk jongens, jullie kunnen ons kanaal weer helpen groeien door te abonneren. En natuurlijk op het belletje te drukken. En een duimpje vinden we ook altijd hartstikke leuk. En laat ons beneden in het vakje commentaar nou eens even weten wat jullie van deze tips vonden. En misschien zijn we ook nog wat tips vergeten. Alsjeblieft, schrijf ze erbij. Dat helpt anderen ook weer om een juiste aankoop te doen.